Ik ben in de Wiede. Ik kom net uit het dorpje Beltschutsloot. Ik vaar nu het natuurgebied in. Het is hier prachtig. Het is lekker weer. Het is maart nog. Dus het zal 's nachts nog wel vriezen. Maar dat geeft niet. De bedoeling is om 3 dagen te gaan varen. Eerst hier in de Wiede wat rond te toeren. Morgen naar de Weerribben toe. En uiteindelijk naar Heerenveen.
was eigenlijk de bedoeling om hier te kamperen, maar helaas het plekje was al bezet. Dus ik vaar toch verder over de Beulakerwiede. Aan de andere kant is ook een kampeerplek. Dat betekent dat ik in het donker waarschijnlijk de tent op zal moeten zetten. Maar dat geeft niet zoveel. En zoals je aan de golven kunt zien, zit de wind nu op de kop. En dat gaat net iets harder dan ik zou willen. De wind dan, ik niet. Maar goed. Waarom tochtje? Heerlijk. Wij gaan hier de Roomsloot in, terug het Nationaal Park in. De wind die ruist hier door het riet. Het klinkt bijna als de branding aan zee. Het is een soort windgolven die door het riet gaan. Mooi geluid. Ik weet niet of je het kan horen op de film. Ik zal even stil zijn. Je hoort de golf zelfs allemaal zo voorbij rollen als het ware. Een mooi geluid, leuk. Ik moet zeggen dat ik Nederland iets idyllischer had voorgesteld. Hoewel hier links een mooi dak. De natuur neemt het langzaam over.
Holy shit. Die twee mannetjes eenden, die vochten om een vrouwtje. Er eentje dook onder, die dolf het onderspit, letterlijk en figuurlijk. En die kwam echt een halve meter naast mij weer boven water. Ik schrik me wild. Nou, zijn we wakker. Wind tegen. Voor de verandering. Nou, we zijn de Weerribben weer uit. Dit is de Ossenzuilersloot. En aan het eind moet ik de kajak even uit het water liften. En dan op de wieltjes een stukje over land. De andere kant er weer in. Zodat ik er dus heen kan. Dat is een leuke watergang. Maar hij is niet rechtstreeks verbonden helaas. Nou, het is er al voorbij. Dit is de plek waar ik de kajak uit het water kan gaan halen. Als het goed is. Nee, verder. Nou. Lukt. Ik kan hier met wieltjes door dit gras natuurlijk ook nooit die kajak omhoog krijgen. En ik red me er wel weer mee. Ga ik met kajak en al hier de Lindendijk af. Je ziet er in de verte een meertje. Daar gaat hij er weer in. Ligt er een zwaan. Ik stond echt zo te kijken, waar is die gast daar weer mee bezig? En daar heeft hij wel een beetje gelijk in. Want ik moet hem er zo weer in gooien. Nog een keer over deze weg heen straks. En aan het eind nog een keer. Ja, we moeten wat voor over hebben, een leuk tochtje. Nou, er is wat verkeer. Veel auto's en een kajak. We zijn er bijna.
zag dat er een boel zwanen zitten verderop. Het Zwanenmeer gaan we op. Dus hopelijk houden die zich wat koest. Dan doe ik het ook. Daar is het Zwanenmeer. De eerste 2 zwanen hebben we besloten maar verderop te gaan zitten. Eentje zit hier nog. Dikke kans dat ik ze straks weer tegenkom. Want ze vliegen altijd een stukje vooruit vogels. En gaan gewoon langs hetzelfde water weer zitten. Ja, dan kom je elkaar weer tegen. Nou meen ik mij te herinneren dat je er hier tussendoor kan. Anders heb ik een probleem. Sterker nog, ik heb een probleem. Crap. Nou jongens, kom op dan. Nou, dat is ook weer gelukt. Wel een beetje in de categorie jammer dat het allemaal zo slecht onderhouden is. Maar goed, het is er. En ik kan weer verder. Zij het met een flinke brandnetelhap in mijn hand. Daar gaat hij weer. Hatsai. Haal je touw. Niks meer aan doen. En daar aan het eind is volgens mij de volgende portage alweer. Nou, daar gaat hij weer. Ik zie nog geen water aan de overkant, maar het zal er zijn. Even kijken waar het heen gaat. Geen auto's. Oh ja, daar is het al. Hier weer naar beneden. Hier zie je de weerribben. Daar heb ik geluncht. Onder de brug bij Ossersel door. Hier de kajak het water uitgetild. Een stukje lopen, kajak het water weer in. Nou, hier ben ik nu. Kajak eroverheen getild. Hier begint de schenen. Dat is gewoon een leuk stukje kajakken. Dan bij de Schenensluis weer overtillen straks. En dan over de Heloma vaart richting de Tjonger. Nou, en dan wordt het ook tijd om een kampeerplek te gaan zoeken. Er staan hier ook wat huizen. Niet veel. Maar langs de hele schenen staan er een aantal. Dan heb je een paradijselijk plekje. Ik weet niet of er veel muggen zijn in de zomer. Maar het is hartstikke mooi. Goed voor elkaar. En over goed voor elkaar gesproken. Volgens mij is het al cookie time. Al dat heen en weer dragen. Tada! Giappie! Niks lekkerder dan op een mooi rustig plekje in je kajak een koekje eten. Een stukje ook van de ooievaars. Ik zat er net al een aantal te klepperen. Hierachter zie ik er ook een paar, zul je met de camera niet kunnen zien, denk ik. Er is hier een ooievaar opvang. Ik weet niet wat het is, jongens.
Maar het zijn er wel akelig veel. Een ooievaarkwekerij. Ga het maar zeggen. Wie het weet mag het zeggen. In de comments. Mooi man. Hoi. Ik dacht, je hebt een vis, maar daar moet nog een mee gevangen worden. Dat is een flinke. Ja, maar ik heb er ook alleen aangehad hoor. Dus Ja? En jij wil echt een grote vis in de pan hebben straks. 71 was hij. Zo, dan kun je bij thuis komen. Nou, mooi hoor. Er staat toch een forse wind tegen, maar ik merk er eigenlijk helemaal niks van hier. Er staan hier echt geweldige bomen. Magnifiek groot. Maar hij gaat wel dood. Maar dat van komt, weet ik niet zeker. Ik zie veel kleine wilgen die langs de waterkant doodstaan. Ja, dit is een gedeelte van de schenen, dat heeft een hoog Eftelinggehalte. Allemaal leuke kleine huisjes. Ooievaars. Erg leuk. Het is hier mooi. Of het buitenaards mooi is, weet ik niet. Maar het lijkt wel of hier een UFO-geland is. Dus in dat opzicht zou het kunnen. Nou, hier vooruit zie je het sluisje. Die gaat voor mij helaas niet open. Dus dat betekent dat ik even de kajak weer uit het water haal. En hem naar de andere kant rijd. Dat is de laatste keer portage ook voor deze trip. En dan ga ik een overnachtingsplek zoeken. Zo, de laatste portage hebben we gehad. En nu een overnachtingsplek zoeken. Ik zag net eigenlijk al een mooi plekje, maar ik denk niet dat de bedoeling is dat ik er tussen de recreatiewoningen mijn tent neer ga zetten. Misschien zijn het wel nog geen recreatiewoningen. Dus om het zekere voor het onzekere te nemen, varen we nog even een stukje verder. Nou, we zijn de brug van Onderlamer onderdoor. Ik heb gelukkig de wind in de rug. Dus ik ga met 7,5 km per uur hier door het kanaal. Dan ben je er ook zo doorheen. En zo meteen rechtsaf de Tjonger op. Een kampeerplek zoeken. Nou is het eerste stuk niet zo heel veel ruimte voor een tent. Ik heb de wind dan niet meer in de rug, eerder tegen. Dus het is nog wel even een stukje varen dan. Aan alle goede dingen komt een eind. Helaas. Maar daar staat tegenover dat aan alle minder boeiende dingen ook een eind komt.
zo ook aan de Heloma-vaart. Ik ga nu rechtsaf, de Tjonger op, richting Heerenveen. Het is nu 4:15 en ik wou om 4 uur aankomen. Dus hier gaat iets niet helemaal zoals gepland. Nou is dat wel vaker bij mij. De keuze is weer reuze. Maar ik denk dat ik toch maar gewoon door ga varen. Dan kan ik morgenochtend heel relaxed doen, want dan ben ik ook niet ver meer van Heerenveen. En dan is de avond gewoon nog ietsje korter. Maar het is ontzettend lekker in de boot. Ik heb alleen ontzettend veel wind tegen nog, het laatste stuk. Daardoor duurt het gewoon vertellen wat lang. Nou, ik heb de wind nu vol op de kop. Letterlijk en figuurlijk. Mijn hoed was al afgewaaid, die hing als een soort parachute achter me. Dus die heb ik maar even opgevouwen. En weggestopt. En er was een windkracht 3 beloofd. Maar ik kan me niet aan de indruk onttrekken dat dit zeker 4 is. Het kan natuurlijk nog veel erger. Maar dit is wel even pittig, de eerste tochtje weer van het jaar. Allemachtig. Ik ga steeds langzamer. Dat ligt deels aan mijn spieren die moe worden. Maar het waait ook gewoon zo ontzettend hard hier ineens. Ik zit nu net even in de luwte. Ik kan niet stoppen met peddelen, ik waai gelijk weg. De kajak gaat scheef. En dan ga ik de verkeerde kant op. En het is nog maar een klein stukje. Dus ik wil het er eigenlijk ook niet opgeven. Ik ga nu 2 km/h. Nou, kom op. Hebben we de turbo aan. Dat zie. Het echte probleem is natuurlijk gewoon dat de koekjes op zijn. Die had ik niet afgestemd op nog zo lang in de boot zitten. We zijn er bijna, we zijn er bijna. Maar nog niet helemaal. Maar goed, in dit tempo is het nog een kwartiertje denk ik. Ja, dan gaan we eerst maar eens even lekker in de tent liggen bijkomen denk ik. Dus eerst de tent opzetten. Maar daarna lekker warm in de tent liggen. Hey, eiland in zicht! Ja, ik weet het niet. Niet te lang juichen, want dan ga ik achteruit. Maar ik zie het wel. Daar waar de bomen staan, daar is een eiland waar ik de tent op ga zetten. Het is nog 200 meter. Ik moet even pauze houden. Ik kruid de kajak niet recht tegen de wind in. Ik denk dat ik de achterkant wat te zwaar beladen heb. Dus de punt die steekt wat omhoog. Die waait gewoon alle kanten op. Oké. Eindsprint, 200 meter heren. Daar gaan we weer. Gered. Oh, wat maar even peddelen, dan ga ik er van achteruit. Nou, dat zijn een paar ganzen die ik aan het wegjagen ben. En dan moet ik de boot nog uitklimmen.
Dat was de laatste gans. Nou, topdagje jongens. Het is weer gelukt. Maar dan ga ik even niks meer doen. Zie je later. Ik heb net met de laatste energie de boot uit het water getild. Maar kom bij het lozen een nestje eieren tegen. Dus ik kan de boot weer het water ingooien. Om een stuk verderop te gaan staan, want daar ga ik natuurlijk niet naast staan. Ah ja. Kijk, zo hard waait het. Geintje, natuurlijk voor een andere keer. De gans is weer terug op zijn nest volgens mij. Alleen nog eten maken. Het waait nog wel, maar een stuk minder al. Dus ik hoop dat het straks iets minder fris wordt. En ik heb nog heel even voor de zon ondergaat. Het is weer een donders mooi plekje. Het is gelukt om het eten klaar te krijgen voordat het donker is. Ik heb tortillas gemaakt, Mexicaanse tortilla, met tortilla chips, lekker. Nou, even eten nu. En met een kwartier is het donker, dus dan nog even een boek lezen denk ik. Goedemorgen. Nou, de zon die schijnt, maar het is koud. Gisteren is het weer omgeslagen, dat was ook voorspeld. Het is nu -3 gevoelstemperatuur volgens buienradar, dat klopt denk ik wel aardig. Het zal flink koud zijn. Het waait stevig en het is erg koud. Maar het is gelukkig niet zo ver meer. Dus gaan we die banaan. Dat is niet helemaal wat ik dacht had voor vandaag. Want ik had eigenlijk gehoopt hier nog even lekker te kunnen vissen. Een beetje wakker te worden en zo. De wakker worden is wel gelukt. Dit is het eilandje gelijk verderop. Er zijn hartstikke mooie grasveldjes in de beschutting. Dus dat is voor een volgende keer als het zo waait. De koffie boeit me uit de pot vanmorgen. Nou, dat valt maar niet mee. No worries. Je computer is niet stuk of je mobiel. Het is ook geen slow motion opname, maar het gaat niet sneller. Ik heb de afslag Heerenveen in zicht. De Hengelen vaart op. En dan is de wind achter de struiken en de boom. Dat is lekker. Maar nou maar. Oh. Zo, ja. Even bijkomen. Sprongen hier net een paar reeën uit het riet. Die lekker in de beschutting van de boswal lagen, denk ik. Maar van mij schrokken. Mooi hier.
Nou, een klein stukje nog. En dan de boot op de wieltjes. En dan het laatste stukje wel op het muis. Leuk dat je keek. Ik hoop dat je net zo hebt genoten van de tocht als ik. Vond je dit nou een leuk filmpje? Geef hem dan een duimpje omhoog of laat een bericht achter in de comments. Nieuwe filmpjes niet missen? Abonneer je dan op mijn kanaal en hit de bel. Tot de volgende keer.